Nou, goeie, ja. Hier wordt werken. Ja, sommige hè. Ja? Waar ben je aan het doen? Aan het spelen met hout. Ik zal de bedel wel in me afdoen, want dat moet van de dochter. Oh ja? Ja. Ja, dat is beter. Ja, dat weet ik net. Oh. Opbouw voor de survival, hè? Het mooiste weekend van het jaar, hè? Het mooiste weekend van het jaar. Ja? Ja, tuurlijk. Dan moet iedereen bijwezen? Ja. Ik ben heel trots, want het is het grootste evenement van dit soort in Nederland. Oké. Dus ja, prachtig. Ja. En je toch jezelf ook mooi? Nee, ik ben veel te druk hiermee. Oh. En de kilo's die laten we niet meer toe. Dus, Nee? Nee, ik train niet. Dus, ik zou weer moeten trainen eigenlijk, maar ja. Je hebt wel die in? Ja, vroeger. Ja, Ja, hè? ja. En wat is er dan zo leuk aan? Beetje terug de modder? Het is apenkooi voor volwassenen, noemen wij dat. En ja, hè, door de week moet je altijd alles zo serieus wezen. En dan kun je mooi buiten spelen. Hè? Ja. En de opbouw, ja, dat is voor ons een feestje. Ja? We beginnen in oktober al met voorbereidingen. Hè? Een heel bouwboek maken we, hè, met tekeningen en met de balkenstaat. En, ja, dus het is echt voor ons een feestje. Dan ben je chef Knoop. Nou, ik heb het hier geleerd, dus Oh ja? ja. Nou, ik kan wel een beetje knopen door het zeilen. Maar het is toch altijd even een beetje anders. Ja. Ja. En dat is zelf ik mooi. Nee, helaas niet. Ik was net wat te laat met inschrijven, het was al vol. Oké. Maar en dan, dat is net mij, maar dan moest wel voor de knoopjes zorgen. Ja. Ja, dat is ook wel gezellig, even met z'n allen dat opbouwen en dat is wel leuk. En hoeveel deelnemers verwacht je hem? 4.500. Zo. Donderdag, vrijdag is de scholieren. Hè. Alle basisscholen in de gemeente Heerenveen doen mee. En op zaterdag en zondag zijn de wedstrijd, hè. Het is een landelijk circuit. En de recreatiecategorieën. Doe je hem ook mee? Ja, nou, de cameraman wil wel even. Jawel, hè? Ja, die had wel ambities. Hij schudt van nee, maar...